Dat zag ik ook, zeg maar, dat de vleugels uitspreiden. Zie je, Hans, wat hij zag? Dat woord van vernieuwing en dat wordt het juist. Vleugels aan het uitspreiden was. Dus ja, vleugels voor jou, het uitspreiden. Ja. Nieuwe tijd. Wereldwijd, halleluja. Heer, dank u ervoor in de naam van Jezus. Zal nu uitspreiden. Nu, op dit ogenblik. In Jezus' naam. Ze zullen meer haar ook hier, die zullen weer een relpoza, zodat komen, Heer. En ik spreek het uit, Vader, als profeet. Amen. Yes, want ik geloof erin, Heer, dat u nieuwe haarzakjes, haarwortels gaat planten in haar hoofd. Heer, want ze zal een jonge dame zijn. En ik dank u ervoor in Jezus' naam, want u heeft er nog heel hard nodig. Amen. Heer, ik dank u ervoor, Heer, want ze is ook een beschermer van uw woord, Heer, en een beschermer van uw koninkrijk. Heer, en ook een apostolische salving. Heer, ik spreek het uit, Heer, in Jezus' naam. Amen. Amen. De laatste, hè? Ja, amen, best. Amen. Dat is het beste, hè? Oh ja, nee, hoor. Hans was al laat. Ja, amen. Ja, amen. Zo tot Jezus, ga maar zo staan. Dan, amen. Dank je, Vader, voor deze kostbare man. Ja. Ik wil aan je voeten denken. Aan je voeten. En ik geloof dat God je voeten heeft gegeven om... niet te rennen of zo, maar ook gewoon op plaats te komen die, waar God je gaat leiden. Je voeten zijn belangrijk. Want je hebt een goede boodschap van God gekregen. En zalig zijn de voeten van hem die de goede boodschap predikt. En een predik kan ook zijn gewoon één op één. Het kan ook zijn gewoon waar je werkt of je werkt. Predik kan ook zijn, maar je verkondigt het ervaar dat God je zegt, ga mijn goedheid verkondigen, mijn goedheid. Ga mijn hart verkondigen. Want ik zie ook witte, mooie laarzen in de geest. God heeft je nieuwe laarzen vandaag gegeven om niet alleen bergen te beklimmen, maar ook om het nieuws te brengen dat God goed is, dat God echt is, dat God liefdevol is. En jouw relatie is nog veel dieper dan je zelf denkt met God. Want jouw relatie die gaat heel veel mensen aanraken, heel veel mensen aanraken. En je relatie hebben ook mensen aangeraakt. Maar sommigen hebben het niet allemaal aangenomen, maar twee mensen gaan het nog aannemen waar je ooit iets aan verkondigd hebt. En die is een tegenstand geweest, maar die twee mensen gaan komen. Soms duurt het 10 jaar voordat iemand tot bekering komt, soms duurt het 20 jaar. Maar het zaad is wel gezaaid. En soms kan je ook getuigen zonder iets te zaaien. Met woorden, maar met je hart en karakter. En dat is wat je ook doet. Je laat echt Jezus zien in je hart. En je bent een man na zijn hart. Een man die echt is liefdevol, integer. En de Heer zegt, een nieuwe tijd, een nieuwe tijd. Maar ook wil God het boven natuurlijk gaan aansteken. Ik zie ook gouden olie op je baard. Gouden olie op jouw baard. Want God zegt, ik ga ook iets boven natuurlijks doen. En deze tijd zal het toenemen, het boven natuurlijke. Ik zal wel zien dat het boven natuurlijke zo echt is. Want het boven natuurlijke is zo echt. En dan komen juist die manifestaties op aarde ook. En dan komen ook dingen op aarde die gewoon niet kunnen. Gebouwen, huizen of partners, huwelijken, eenheid in de kerk, nou, dat is een van de allermoeilijkste natuurlijk, maar God is boven natuurlijk en hij doet het door de liefde van Jezus. En ik zie dat je handen gaan gebruikt worden ook, om mensen ook bij elkaar te brengen. Ik weet niet, ik zie mensen bij elkaar brengen, soms zijn het maar twee mensen, ik zie ook een beetje als een mediator tussen de mensen soms, gewoon dat je die mensen op rust brengt, joh, luister naar ze. Ga nou niet gelijk in een aanval zitten. Luister nou even naar elkaar, want je pakt het verkeerd op, weet je. Dat je gewoon even iets herstelt tussen twee mensen. En meer zal je van dit soort dingen gaan doen. Mensen bij elkaar brengen. In eenheid en liefde. Ja, dat is goud. Ja, dat is goud. Ja. Ja, onbevangen, maar ook goud. Ja, en je gaat een paar dingen van God horen. En je doet al bepaalde dingen, maar God ga je echt gebruiken om dingen te doen. Meer en meer. Hij zal meer gaan spreken, hij zal meer openbaren. En meer jou gebruiken als naar tevoren. Dus je hebt ook een goud zwaard in je hand, in je rechterhand. Goud zwaard. En door het bloed van Jezus is in je handpalm. En dat is zo mooi. Want jij weet ook, je hebt ook een openbaring over die liefde van Jezus, dat bloed van Jezus. Dat is zo belangrijk voor jou. En er gaat iets komen, je gaat meer de diepte in.
door die kruising van Jezus, door die liefde, de bloed van Jezus. En door de opstandingskracht van de Heilige Geest. Ik zie een wit schild in je andere hand komen van geloof. En bid voor de zieken. Bid voor de zieken, ook lichamelijk. Ik zie echt een gave van genezing, lichamelijke genezing. Want je hebt een geloofsding gekregen, die geloofsgave. En bid voor de zieken, zegt God. Bid. En als ze niet genezen, is het niet jouw probleem. Want gebruik wijsheid, maar stap uit. Hou niet meer terug. Dit is de tijd dat we moeten gaan uitstappen. In Jezus' naam. Amen. Ja. Amen.